Também op een dag, viaje naar een zipline más largo, naar een boot naar Trobe, naar bij differenti attrazioni também, e também lo que está parte musical op stage. Dus Zie, assim na mesa. Awe nos ting Peter Koenos. Hallo, welkom Peter. Bon dia, goedemorgen. Bon dia, goedemorgen. We gaan het toch in Nederlands doen, hè? Ja, heel graag, heel graag. Ja, nou, welkom. Vertel ons een beetje. Wie ben jij? Wie is je band? Wat gaan jullie doen op 1 mei? Ja, ik ben Peter de Bouw en we spelen in de band Harve. Ik ben daar gitarist. Harve bestaat een jaar of 3 op het eiland. We hebben een stuk of 30, 35 gigs gehad. En dat gaat hartstikke leuk. We hebben al een aantal keren 1 mei op de kazerne gespeeld. En 's morgens Cool FM stage, altijd leuk. Leuk. Ja, en dan 's middags bij Watersport. En daar spelen we dan wat langer. Ik denk Cool FM stage, dat zal 3 kwartier tot 1 uur zijn, denk ik. Het programma. En dan 's middags bij Watersport spelen we wat langer. Oké. En ja, wordt altijd gezellig. Altijd leuk om daar te zijn. Nice. En wat voor muziek spelen jullie Wij eigenlijk? spelen eigenlijk een beetje rock, pop en blues en een stukje jazz. Een beetje van alles. Wauw. Dus ook een beetje Taylor Swift of zo, of niet? Nou, Ah, helaas. geen zangeressen. Nee, we zijn 4 mannen. Bas, drum, gitaar, keyboards. Ja. Ik doe samen met Harjan de vocals. We spelen zeg maar gewoon West-Europese muziek. Hits van de jaren Ja. 70, 80, 90. ja. Rock, blues. Ja, muziek allemaal dat Alex leuk vindt eigenlijk, ja. Ja, hij is er ook altijd bij. Hè? Ja. Misschien moet je een plekje in een band voor hem maken. Ja, wie weet. Ja. Ja. Nee, maar dat gaat hartstikke leuk. Dus, Nice. En jullie zijn hoeveel mensen in de band? ja, 4. 4. Vier. Oké, Ja. nice. En is de repertoire al klaar voor 1 mei? Ja, of dat hebben is jullie allemaal een idee? gerepeteerd. Ja, zeker. Ja, we zetten lijst klaar voor het podium en voor de 's middags bij Watersport. En nog een kleine bijzonderheid. Helaas, onze drummer Dido de Cuba, die is helaas off-island. Maar er Oké. een oplossing voor kunnen vinden. Nice. Vroeger op Curaçao in verschillende bands gespeeld. Oké. En een van de drummers komt over. En die heeft al mee gerepeteerd. En aanstaande donderdagavond nog even bij mij in de studio spelen. En dan gaat het lukken. Nice. En weten jullie al eigenlijk hoe laat jullie gaan beginnen op 1 mei? Het programma heb ik nog niet gehoord. Voorheen was het al zo rond een uur of, even kijken, 10 uur gaat de poort open. Hè? Van 10 Ja. tot 4 is het. En ik denk dat wij zo rond een uur of half 11 uur zo 3 kwartier tot vroeg. een uurtje spelen. Ja, daarna moeten we 's middags bij Watersport opbouwen. Kost ook wat tijd. Soundchecken. Dus ja. Oké. En apart van 1 mei bij de kazerne, waar nog meer kunnen we jullie horen of zien als dat... Zijn we bezig om 8 mei nog een soort van unplugged session te doen. Dus spelen we op akoestische gitaren, Nice. ons repertoire. En dat zou dan bij de Old Dutch zijn. Maar dat heb ik nog niks, dat is nog niet officieel. Afgelopen weekend bij 080 gespeeld. En nou ja, we hebben wat privéfeestjes bij mensen thuis, parties gedaan. En dat is helemaal superleuk. Oké. En zitten jullie ook op social media of zo, dat we jullie kunnen volgen voor meer informatie? Ja, we hebben er is een Facebookpagina, dat heet Harven Rockpop Blues Band. En dat moet in principe op die manier wel terug te vinden zijn. Oké. Best zelf niet zo keen daarin, maar dat doet onze toetsenist, zanger Harjan, die is daar helemaal keen op en die weet precies hoe dat moet. Dus, Ja, leuk. ja. Harven Rock Band. Maar je zei het, je spelt het H-A-E? Ja. Oké, dus H-A-E-W-E-N. F. F-E. F-E-N. Nou, goed dat we het hebben gespeld, want niemand zou het kunnen vinden zo. Nee, het is ook Oké. een beetje spontaan ontstaan. Oké. Nice. En ik weet niet als mijn collega's misschien nog wat willen vragen, weten. Alex? Ik weet Laat alles. Je weet al alles? Vooral de voorgaande jaren al. Nee, ik ben blij dat jullie alweer op de open dag zijn. Ja, dat is leuk. En een van de beste banden, dat betekent die op stage is. Ja, dankjewel. Ja. Ja, leuk. Ja, we hebben, die complimenten krijgen we vaker. En, dat zeg ik, als je al 3 jaar samen speelt en toch regelmatig. We repeteren ook gewoon iedere week. Alleen al voor de lol om bij elkaar te zijn en muziek te maken. Ja, dan gaat het Leuk. vanzelf groeien. Dus,
Nice. Ik wil de mic openlaten voor jou om iedereen uit te nodigen voor 1 mei en jullie te volgen. Als jullie ook willen boeken of zo. Dus mic is all yours. Oké, dankjewel. Nou ja, goed, ik wil graag dan iedereen uitnodigen. Uiteraard op de open dag van de mariniers op Marinierskazerne Savaneta. Poort gaat open om 10 uur tot 4 uur. Er zijn allerlei soorten demonstraties. Er is een food court. Er zijn displays, demonstraties. Kustwacht is open met de kutter. Het is prachtig. Ja, we hebben nog zo'n markt. Ja. Allemaal stalletjes. Ja. Dus het is eigenlijk een braderie. Van alles. Heel gezellig Ja. om daar te zijn. Mhm. Dus ik zou zeker komen. Nou ja, dat is ieder jaar eigenlijk altijd dat duizenden mensen komen. Het wordt vreselijk druk altijd. Dus Ja, steeds drukker wees- elk jaar. Ja, wees op tijd. Wij, voor onszelf, Harven, ja, een leuk beentje. Ik zou zeggen, kom kijken gewoon, dan weet je wat Ja. het is. Ja, zeker. Ja, Nou, we zullen je dan op 1 mei zien. Succes alvast dankjewel. met je performance. En hopelijk zien we je ook nog meer plekken op het eiland, hè? Absoluut. Ja, Ja, volg succes. de Facebookpagina en dan komt dat vanzelf Yes, goed. Harven Pop Rock Blues. Yes.